Rachel's hebzucht leidde haar en haar vrienden naar een nieuwe uitdaging. Het zou heerlijk zijn! Oh. Toen het op het koude dessert aankwam, verhitte de situatie tot het maximum. Jongens, chill out! Johnny is met handen en voeten gebonden. Nick is de trieste eigenaar van één donut. Shem is de beste smaakmaker voor zoetigheid. En Rachel is een donutkuur begonnen. Is dit iets wat verboden is? Nu zal de dokter alles uitzoeken. Het is jammer, maar ze moet vitaminedonuts weggeven. Johnny heeft maar een klein stukje taart. Het is het vieren waard. De sluwe, niet-jarige jongen bedroog zijn vrienden, waarvoor hij betaalde met zijn eigen gezicht. Welkom in de Japantak. Hallo. Wauw. Ninja Nick is een noedeldief geworden. Johnny heeft andere zorgen. Een lange reis en vervelende lessen. Hij verdiende gouden stokken. Missie volbracht. Maar Sensei heeft altijd gelijk. Slechts één schot van Nutella gaf Nick een luxe croissant. Johnny heeft zijn eigen Nutella-strategie. Dit is een super dessert. Soms is het nodig om in een emmer chocolade te duiken om miljonair te worden. Rachel is een slimme meid in alle opzichten. Johnny is de meest positieve fotograaf. En hier is de beloning voor zijn inspanningen.
Het is jammer, maar het fortuin is zo veranderlijk. De rollen zijn verdeeld. Deelnemers zijn klaar. Nick's sluwe plan werkte. Chocolade mijnwerker is in zaken. Het magische pistool heeft Rachel 100 keer gelukkiger gemaakt. Wauw! Nick moet dringend naar de schoenenwinkel. Nick is een echte chipsmagnaat. Was Rachel gek geworden van geluk? Maar nee. Ze veranderde gewoon in een stofzuiger. Zo'n schoonheid en eet zoveel. Wauw. Terwijl Rachel ontsnapt aan een haai, is Johnny aan het vissen. Wel, het lijkt dat Nick de coolste vangst heeft. Eén chocoladereep is beter dan niets. Nick is een meester in het spelen van Jenga. Maar het is te vroeg om te ontspannen. Interessant. Kan Johnny een enorme chocoladereep aan? A few moments later. De hulp van een vriend is onvervangbaar. Het is tijd voor iemand om op dieet te gaan. Johnny is een goede vee. Maar Rachel is niet blij met het resultaat. Kip die chocolade-eieren legt. Uniek huisdier. Wauw. Rachel steunde Johnny zo goed als ze kon. Zelfs magie werd gebruikt. Zoals ze zeggen, 1-op-1. Een grote bounty is 100 keer cooler dan een kleine bar. Maar wat dacht je van een troostende cocktail? Jellyworm is een geweldig aas. Nou ja, bijna. Als
Als de wormelie niet op is, is het zinvol om te transformeren. Een beetje vreemde horige kuikens. Delicate Belgische wafels smolten letterlijk in Rachels mond. Indrukwekkende wafeltoren met een roomfontein. Oeps, het lijkt erop dat Nick diep in de problemen zit. Hoe grappig! Rachel is het enige meisje in dit gezelschap. Maar Johnny kreeg een boeket Chupa Chups. Wat past de blauwe kleur toch goed bij Nick? De volgende uitdaging is verfrissend. Nick heeft het talent van een goochelaar. Johnny heeft het talent van een architect. Nu zal hij tijd hebben om de fout in te zien. Perfect monument voor menselijke domheid. Wow! Op een schaal van 100 punten is Rachel 100% tevreden. Aromatherapie is in actie. Soms is het beter om de krachten te bundelen om te winnen. De uitdaging is voltooid. Hebzuchtigen zijn heropgevoed.